tour. Annemarie Lindeboom en Maricht van der Valk is leuk. Ja, klopt. Ja. Dan weet je, als die bij elkaar zitten komen, dan dat er meest geweldige ideeën nu komen. Annemarie, du hast van alles bedacht. Het is te lang om dat al je te vertellen, maar du hast weer wat nice. Ja, ik ga wel wat nice. Wat ga je doen? Ja, het is 12 uren kamperen in de Prinsentuin. Met, 12 uren. Ja, met de intrigerende Leeuwarder. Ja. Dus het is een beetje, een nieuwe vorm van interviews. Een beetje wat nieuws. We gaan samen de tent opzetten en dat soort dingen. En ondertussen kletsen en dat wordt allemaal opgenomen. Jeetje, spannend. Ja, het is heel spannend, ja. Want hoe zit het? Je zet er gewoon een tent op en dan camera's erop of zo? Ja, de camera komt erop. Remco Krol die gaat ook filmen. En samen met Edwin Kramp. Dus, en daarna wordt filmpjes van gemaakt, afleveringen van gemaakt. En die worden later gedeeld. En om in de culturele hoofdstad 2018 te blijven, hebben we de aflevering laten we maken op 20 minuten en 18 seconden. Oh, wat fantastisch. Maar waar is die in de tent? Nee, de eerste gast is Henk Dillerop. Tama, best ook nog voor de tent? Ik wil net maar in tent lezen. Ik had hem gevraagd, maar hij zei nee. Tama volgende keer. Ja. Maar waar is? Maar doe dus het 4 keer, hè? Ja, ik doe het 4 keer. De andere 3 hou ik nog heel eventjes geheim. Nee, de eerste gast is Henk Dillerop. En dat is, Henk heeft een eigen atelier, veel dingen met kunst. En Henk is daarnaast ook bijna 40 jaar werkzaam geweest voor onder andere als regisseur, maar ook al 15 jaar als gevangenisdirecteur. Dus dat is wel heel... Kan hij een beetje tent bouwen? Ik heb geen idee. Ik hoop het, want ik kan het niet. Vanavond de eerste? Nee, morgen. Morgenavond. En ga je dat gelijk ook delen op social media? Ja, en dat wordt via Facebook, Twitter en te volgen via Facebook de tent van Anne. Wordt er geliveblogged en eventueel Periscope. Dus kunnen jullie horen en vragen stellen aan de gast. Ik ben heel benieuwd. Ja, ik ook. Ja. Zullen we afspreken hier gewoon zo nu en dan weer terugkomt om daar wat over te vertellen? Ja, lijkt me leuk. Ja. Morgenavond, tent opbouwen is nog weersafhankelijk of maakt niet uit? Nou, ik zag vanochtend dat de eerste nachtvorst zaterdagnacht is. Oh. Dus we zijn goed... ja, echt 3 majo's over elkaar heen wordt dat. Ik wens je veel succes. Zullen we afspreken? Je komt hier terug om te vertellen? Ja, ik kom hier. En ik wil ook filmpjes zien. Yes, nemen we mee. Hoe zijn jullie te volgen? We zijn te volgen via de hashtag Tent van Anne. Dat was hem. Ja. Succes. Yes, dankjewel. Ik ben heel benieuwd. Dankjewel. Wat een fantastisch idee. Dem geeft het ook steun. We gaan het volgen. Dankjewel. Goed zo.